Nou zouden er wat mensen komen hier. Stel nou dat er komt iemand. Stel. Wat zou je doen? Sido Martens uit Ljouwert is een lone wolf in de muziekwereld. Zijn publiek en recensenten dragen hem op hon, maar dochs bleef het krinkje volgelingen lieds. Snoin 2 november vierde hij zijn 64e jiddy met de presentatie van een nieuwe cd en een jubileumboek. Friesland Dak volgt de muzikant in onrin nooit deze release ta en beziek het bij Sido Martens uit te vinden hoe het succes, kwetsbaarens, angst en eigenzinnigers in elkaar omgriepen. Het duurt nog wel even voordat het water kookt, hè? Meestal is het wat ompielen. Aldoende. Je bent daar mee bezig. Nou ja, dan kan er iets en dan denk je, oh ja. En dan ontstaat er wat en dan mummel je wat tekst bij. Of je maakt eerst een... Nou, meestal is het wel... Je mummelt een melodie bij elkaar. En daar maak je dan... En dan heb je een bepaald akkoordenreeks wekt ook een bepaald gevoel op. Een bepaalde emotie maakt het los. En dan denk je, oh ja, dat is... En dan dat stuurt ook alweer een beetje waar de tekst naartoe gaat. En zo bouw je dat dan op. Ik wil voor mezelf het ook... Het moet niet vanzelfsprekend klinken. Ik hou wel, hou wel van dat het een beetje wringt en dat het niet logisch is. Of dat het een beetje krom trekt of zoiets. Of tegenin gaat. Of niet allemaal dat het als een beekje voortkabbelt. Althans voor mijn gevoel, hè? Dat is dan in mijn beleving, het moet niet zo voor de hand liggen. Niet een bluesschema en daar ben ik niet sterk in. Want als je gewoon gaat... nou ja, dan heb je al een liedje bij wijze van spreken als je dat zou willen. Maar dat zijn allemaal van die platgetreden paden. Nou ja, dat is niet mijn ding. Hoe moet het dan klinken? Nee, maar dat weet ik dus op dit moment niet. Maar dan zoek ik wel weer naar iets anders, weet je wel. Dan doe ik... dan doe ik die niet, maar dan doe ik die. Dan klinkt het alweer wat. Dan gaat het al ergens een beetje melodisch wringen. En dan vind ik het wel, dan wordt het voor mij wel weer interessant. En denk ik, oh ja, dan kan het ook die kant op. Knuisten, klemmen, ijzervast, krassen in het weer. Modderspatten op zwart leer, veters dwingen strak. Deze duim die heeft wel eens spierspasme, dat hij onwillekeurig samentrekt, maar dat komt wel van gitaar, dat is overbelasting. En hier deze peesjes ook, dat is overbelasting. Zei de dokter. Maar dat is niet erg. Nee? Nou nee, dan word je wat meer gedreven, hè, met de tijd die er dan nog is. Dan wordt het haastig. Nou ja, haastig. Nou, niet overhaastig hoop ik, maar... Had dat altijd zo geweest of is dat leeftijdsgebonden? Nee, ik weet niet of het leeftijdsgebonden is. Denk ik niet. Het is altijd wel... Ik heb het heel lang niet willen horen bij mezelf. Heel lang niet willen voelen en niet willen toelaten. Ik heb het heel lang allemaal weggestopt. Omdat ik in het verleden, aan het begin van mijn
carrière, zeg maar, me veel te veel focust op het pleasen van het publiek, zeg maar. En om te proberen, met natuurlijk de platenmaatschappij daarachter, om dan een hit te maken. Want dat was dan de sleutel tot nog meer succes. Nee, daar heb ik heel lang tegen gevochten. Tegen je eigen gevoel en tegen je eigen integriteit misschien. En tegen je eigen, ja, waar je zelf voor staat en wie je bent en wat je voelt. En dat durf ik niet toe te laten. VARA's Nederpopzien. Vanavond maken we kennis met de groep Fungus. Bestaande uit Fred Piek, gitaar en zang. Kees Maat, orgel, accordeon, Indiase banjo en zang. Sido Martens, elektrische gitaar, mandoline en zang. Die willen de kaperen varen, zijn handen met paarden zijn. Jonkje, Joris en Corneel, die hebben paarden, die hebben paarden. Jonkje, Joris en Corneel, die hebben paarden, zijn paarden mee. Kan je een beetje je gevoelens en je emoties binnen deze groep kwijt? Beperkte mate. Ja, soms wel en soms niet. Maar ja, ik bedoel, als je met z'n vieren speelt, met z'n vijven speelt, dan moet je gewoon concessies doen. Aan elkaar en voor elkaar. Dus dat heft elkaar gewoon op. Maar is het jouw ideale muziek? Nee, niets is mijn ideale muziek. Je moet steeds verder. Ik bedoel, je kan niet zeggen van... op een bepaald punt van... nou jongens, nou weet ik het wel, dan maak ik mijn ideale muziek. Dan ga ik niet meer verder. Je moet gewoon blijven doorgaan. Die willen de kaperen varen, hun handen met paarden zijn. Jonkje, Joris en Corneel, die hebben paarden, die hebben paarden. Jonkje, Joris en Corneel, die hebben paarden, zijn paarden mee. Die hebben paarden, zijn paarden mee. Die hebben paarden, zijn paarden mee. Wij hadden gewoon een vliegende start. En het ging meteen een hartstikke idee. En we stonden overal en we hadden een klein top 40 hitje. En een LP die meer dan 20.000 verkocht. Nou, dat was toen ook al gigantisch en dat is nu helemaal bijna onvoorstelbaar. En dat ging gewoon heel goed met eigenlijk een alternatief soort muziek. Muziek die helemaal niet in die zin in Nederland bestond. En dan denk je, kreeg ik de kans om voor mezelf een plaat te denken. Dan ga je weer hetzelfde, begint hetzelfde weer opnieuw. Dus dan kom je voor alle radioprogramma's, dan kom je in de televisieprogramma's en dan schrijft alle pers over je en dan verkoop je ook zoveel platen. Dat is natuurlijk niet de vanzelfsprekendheid. Dus en toen donderde ik eigenlijk min of meer een heel groot gat, financieel en emotioneel. En ook relationeel op het laatst bijna. Dus ja, wat dan ben je niet echt een prettige figuur. Ik had me er zo aan vastgeklampt. Aan het idee dat ik moest en ik zou het gaan maken, zeg maar. Ik zou succes hebben. Dus de kater was mega groot. Dus dan stort je eigenlijk in. Wie moet missen, steekt de pijn van eenzaam zijn. De krijs van vogels op de vlucht als de regen komt uit wolken die heel laag en traag. Ik bleef daar maar in hangen in dat gevoel van ik had voor mezelf gefaald. Ik had het niet waargemaakt en ik had mijn ouders tekort gedaan, want die hadden altijd hard moeten werken en ik was dan de enige die dan een beetje het blazoen van de familie op kon poetsen, bij wijze van spreken. Wat dat natuurlijk niet zo is, maar zo voelde ik dat wel. Dan ga je even lelijk op je bek. Alleen het duurt wel 10 jaar of zoiets voordat ik weer opkrabbel. Maar hoe doen we dit?
Nou, even compleet, laten we even horen wat de snelheid in de dinges is. Je kan het dus ook leger en voller maken, hè? Dat je dan echt die driver in gooit. En voor de rest hou je het gewoon heel open op het gitaarslagje. Dus dat je hem... Proberen? Over spatten op softleer, veters dringend strak. Broekspijk slingen door een plas, wind die takken aan. Oh, het zucht gaat voorbij. En het kermen uit de lucht, daar waar de grond zich openstelt en bedorven kou zich meldt, slaapt in de stramme maand, de laatste roffel van de vaarwel. Het stilstaan van de zwering wacht, dit kind het leven uit, sluit zijn adem in en houdt heel zacht. Kijk, op deze manier wou ik het eigenlijk doen. En dat zie je dat er 3 naast elkaar komen op 1 pagina en dan 4. En dan die onderschriften op 1 lijn houden. Ja. En die discografie, dan importeren we gewoon de albums en de boeken door elkaar heen. Ja, en dan maar wel in chronologie. Chronologie, links en rechter pagina. Ja. En dan eindigen we met de voorpagina van dit nieuwe boek. Oké. Gisteren had ik nog contact met iemand uit de jaren 70, Djoege, vrouw in Amsterdam, waar we die hele slechte foto van hebben, van Vlieland. En die zei van, nou, ik heb nou wel foto's, dus hier komen nog een paar, 3 of 4 nieuwe foto's. Misschien zit daar dezelfde foto waar we bij... Ja, want dit is heel belangrijk. Ja, je mist de helft ook af. Ja. De kosten waar je niet omheen kan, de drukkosten bij de drukker en zo, ja, dat zijn gewoon de normale standaard tarieven, maar conforme prijzen. Maar alles daaromheen, en ben ik blij dat de mannen zijn zoals Henk en mijn muzikanten die zeggen van, jongen, dat is hartstikke leuk en we willen het graag doen. Ja, nou, maar anders kan je gewoon al die kleinschalige dingen die verdwijnen en dan wordt het allemaal één grote Joop van den Ende productie en dan is alle verfijning en alle kleinschaligheid is weg. Dan blijft er niks meer over. Die singles die zetten we gewoon op 1 pagina. Met die 2 cassettes. Ja. Nou, best. Doen we dat. Oppraten. Sido zit al heel lang in de muziek. Hij heeft al iets van 12 cd's op zijn naam staan. Ja, en we gaan gewoon jaren, dus meestal Sido. Dank u wel. Al wie wil het kapel varen, moeten mannen met baden zijn. Al die doden daar wil niet duchten, moeten mannen met baden zijn. Jan, Piet, Joris en Cornel, die hebben baden, die hebben baden. Jan, Piet, Joris en Cornel, die hebben baden, die hebben baden. Ze varen mee. Kijk, ik heb een heel klein publiek, maar het publiek is heel trouw en heel... Maar deskundig wil ik niet zeggen, daar zou ik zelf vier in de kont steken. Maar dat zijn echt liefhebbers van ja, wat ze zelf dan vinden kwaliteitsmuziek. Hè. En er zijn veel recensenten die mij de hemel in prijzen. Maar ja, dat is ook maar een recensie, dus dat vind ik allemaal hartstikke mooi hoor. Ik ben er heel trots op. Maar het gaat mij om het gevoel wat ik erin leg. En dat gevoel herkennen heel veel mensen. En dat vind ik mooi. En dan krijg ik mailtjes over, of ik krijg post over, of mensen spreken me aan een optreden. En dat is allemaal heel in de maisje, maar dat vind ik helemaal niet erg.
Ja, loopt. De houten vloer staat een kist die het zonlicht stralend steekt. Knuisten, klemmen, ijzervast, krassen in het leed. Ik zou misschien mezelf helemaal geen raad weten met een bekendheid als weet ik veel wat. Dat zou ik misschien doodongelukkig bij voelen, terwijl ik dan wel het succes heb wat ik pretendeerde zo lang na te streven. Ze stonden voor je huis en sloegen eruit een stuk. Ze vraten uit je bord en knakten je voeten. Ze braken al je hoop en pisten in je bed. Probeerden je fatsoen en sloopten je verzet. Twaalf is zangnieuw, staat ook nog op, hè? Dus dat zou de oude zanger ook afkennen. Ja, dat is deze. Dat is zang Van die twaas, ja, dat maakt ze erin. De vaste vogels zangpartij wel. Dus dat heb ik ook de laatste partij. Ja, staat erbij, hè? Zangnieuw. Dat is de laatste. Dat is deze, hè? Ja. Ik zie de scherpe schaduw van vertrek en bewonder ook het licht dat laag en traag. Ik ben geen geweldig gitarist, ben geen geweldig zanger, maar alles bij elkaar. En met hulp van heel veel andere muzikanten die hun eigen inbreng weer hebben, hoop ik dan toch dat het wat moois is. Ik ben altijd vreselijk vervelend kritisch op mezelf. Ik ben eigenlijk zelden tevreden. Pas jaren later, als ik het dan nog een keer hoor. Maar je moet niet te veel zwelgen in zelfvoldaanheid, want dat vindt meneer Calwijn niet goed, die in mij huist. Maar dan ben je zelf ook steeds aan het relativeren. Ja. Waarom? Ja, goeie vraag. Dat weet ik niet, ja. Slechte jeugd. Nee, het zal wel met weinig zelfvertrouwen, een laag zelfbeeld en noem het allemaal maar op. En dan kom je toch op die slechte jeugd. Nee, maar ik weet het niet. Dat is van mijn aard. Wat blokkeert hij dan net? Ik leer er wel. Ik heb ermee leren leven. Maar ik vind, je moet het allemaal... Het is allemaal nog betrekkelijk natuurlijk. Je maakt muziek maar ja, wat verandert het aan de wereld, bij wijze van spreken. Maar doet hij zelf dan net maar te kwad? Nou, nee, dat weet ik niet. Ja, dat weet ik niet. Misschien, ja, dat kan ik moeilijk... Ik vind het moeilijk om dat van mezelf te zeggen. Het is allemaal... Ja, dan ga ik weer relativeren natuurlijk. Het is allemaal minder zwaar dan het... Maar zo ervaar ik het wel. En er zit heel veel opgekropte emotie in. En dat komt er dan in het liedje wel weer uit. Maar daarna moeten we eventjes een slokje water en even weer...
Als het groot succes daar nou hoe komen zo? Het gebeurt gewoon wel weer. Ja. Wat dan? Nou ja, dan huur ik een management in en zo, die dat allemaal van me afhouden. Ja, nee, natuurlijk. Maar hoe zoest het wollen? Nou ja, het zou natuurlijk stom zijn om te zeggen dat ik dat niet zou willen. Ik bedoel, iedereen wil dat wel. Zoest het echt wollen? Nou ja, kijk, ik kan het nu zelf beter reguleren, denk ik. Ik denk dat ik het zelf nu meer onder controle... Ik ben altijd bang dat je dan de controle over jezelf wat handen geeft. Is dat ook ingebouwde bescherming? Nou ja, nee, ik vind het niet zelfbescherming, maar ik zit er ook niet op te wachten. Ik zou misschien mezelf geen raad weten met... Stel dat ik met die niche-markt die ik nu bedien, zeg maar, want het is gewoon een niche-markt. En dat zijn liefhebbers, puur zijn. En daar ben ik heel blij mee. En die draag ik ook op handen. En die dragen mij, af en toe zijn mensen, maar die dragen mij ook op handen. Dan, ja, dat denk ik ook van, ja, waarom? Maar goed, die herkennen dat dingen in en die muziek doet dingen met hen. En dat vind ik allemaal heel mooi. Maar ik zou niet mee kunnen leven, denk ik, wanneer het echt heel groot zou worden. En je zou volle zalen trekken in de zin dat er 1000 mensen op afkomen. Zo, dan zou ik ook denken van, oh, dat zou me wel afschrikken. Waarom? Ja, nou, ik denk dat verdien ik niet of zo. Dat hoort niet bij mij. Dat past er niet bij. Als het publiek er is en vindt dat zou het wel verdienen. Ja, ik zou er wel moeite mee hebben, hoor. Ik denk dat ik misschien dan nog meer in mijn schulp... dat ik dan nog meer die beschermende coating om me heen trek. Ik weet het niet. Het is heel dubbel bij mij altijd. Ik wil eigenlijk heel graag, maar aan de andere kant hou ik het af. Maar ja, dat is altijd al zo geweest. Dat had ik als kind al. Je hoort erbij, maar je hoort er ook niet bij. En je kijkt ernaar, je staat aan de zijlijn en je wil er eigenlijk al heel graag meedoen. Als je daar mee mag doen, dan doe je weer allemaal dingen waardoor de rest zegt van, ah joh, donder maar op. Nou ja, we presenteren de cd vanmiddag en het boek wat erbij hoort. En ik hoop dat er veel mensen zijn die hun boek meteen mee kunnen nemen. Ik drink het zoete water uit de sloot vandaag. De groene waas van weiland zie ik ook. En jouw zilvertong zingt laag, laag en traag. Ver weg van hier. Ik heb wel op lagere school hele moeilijke jaren gehad. Daar heb ik al vervelende ervaringen gehad. Dat ik denk van, nou ja. Dus dat je ook weer wantrouwen wordt. Dat je niet mensen snel in vertrouwen neemt. En dat je niet snel het achterste van je tong laat zien. En altijd een beetje, hoe noemen ze dat? Nou ja, voorzichtig blijft in je uitingen. En je niet blootgeeft. En een soort reserve inbouwt. En inderdaad dan een soort muurtje voor je om je heen bouwt. Gewoon een kokon om jezelf te beschermen. Van niet nog meer dreunen of zo. En je wordt daar niet sterker van, je wordt er ook niet makkelijker van in de omgang. Omdat je er toch, er zit een soort laagje omheen. En het is geen chocoladelaagje. Dat is een bittersmakend laagje. Goed, dit liedje heet Dit Kind. Houten vloer staat een kist die het zonlicht stralend streelt. Knuisten klemmen ijzer vast, krassen in het
heb niet het gevoel dat ik nog van alles, dat ik dingen heb laten liggen of er niet uit heb gehaald. Want ja, het is toch een onomkeerbaar proces. Nee, de dingen die je doet en de fouten die je maakt en de dingen die je goed doet, ja, die heb je op dat moment die beslissing genomen en dat is het. En daar moet je mee verder. En je kan niet in wrok terugzien van had ik maar zus of had ik maar zo. Ik denk niet dat je er weinig mee opschiet. Ik bedoel, dat frustreert alleen nog meer, denk ik. Dat is een heel dubbel schizofreen iets in mij. Kun je er goed mee leven? Nou ja, ik zou het ook niet willen missen. Ik heb het ook nodig. Misschien is het mijn adrenaline. Het feit dat ik het eigenlijk niet wil, maar dan toch heel erg mijn best doe om dan toch een beetje het gevoel te krijgen dat het lukt. Alles heeft alweer zijn reden, denk ik dan. Een broekspijp slingert door een plas. De wind die takken brandt. O, het zuchten drijft voorbij. En het kermen uit de lucht. Daar waar de grond zich openstelt. En bedorven kou zich meldt. Slaap in stramme maan. De laatste roep van vaarwel. En stokstijf van de zering wacht. Dit kind het leven af, slikt zijn